Buongiorno, buonanotte. Un día más, pica pica. De junto com bosnai, bosnai junto com pica pica. Oude noite nos ting un speciaal. Aha, die kom per sombra. Oude noite nos ting den programma René Noord. King de René Noord? Nee, René, zei den pica pica. Paso ik comparti su passion que tinc pa muziek. Anto René está bezig com 100.000 cosas. Dus láganos van escucha René, Kiko René ting pa compartir con ons. René, goedenavond. Welkom in Pika Pika. Een hele goede avond ook. Ik werd al helemaal gezellig van het muziekje vooruit. Dus, Ja, het is een stukje salsa, hè? altijd gezellig. Kun je wel salsa dansen? Jazeker Ja, wel. Ja, zeker. René, ja, we beginnen met een stukje muziek, het salsa, het liedje. Vertel, waarom vind je het leuk, het muziek, vooral onze muziek en salsa en dergelijke, en dat je kan salsa dansen. Ja. Nou ja, kijk, muziek maak ik al heel lang. Eigenlijk vanaf, ik denk dat ik 12 was. Toen ging ik piano spelen en keyboards. Altijd in een band gespeeld. En eigenlijk, ja, laat me zeggen, rond de 40 een beetje gestopt. En mijn vrouw is van Curaçao. En mijn zwagers zeiden steeds van, je moet een keer meedoen met een van onze songfestivals. Dat kan jij en ga dat nou gewoon doen. En ik speelde inderdaad ook gewoon op mijn toetsenborden liedjes van Curaçao, voornamelijk oud. Ja. Rudy Platen bijvoorbeeld. En dan meezingen. Dus de jongens hadden dat gehoord en die zeiden, nee, je moet meedoen. Dus dat was 2017 dat ik de eerste keer meedeed met Tumba Historico. Ja, dat was eigenlijk hartstikke leuk. En ja, ik hou van dit soort muziek, of het nou bachata is, of comeback, of salsa. Ja, allemaal hartstikke leuk. En, ja, dat geeft ook een lekker gevoel. Dus ja, dan komt vanzelf de vraag van, wil je hiermee doen, wil je daarmee doen? En ja, uiteindelijk... Kom je gewoon mee? Ga je in de stroom mee. Ga je in de stroom mee. En inmiddels zijn we nog wel weer een stap verder. Afgelopen maart hebben we onze eigen eerste show gegeven. Wat een hartstikke succes was. Was hartstikke leuk. En allemaal met hele oude liedjes. Ook van zangers die ons ontvallen zijn. Maar die muziek die gaat nooit verloren. En ja, de reacties in de zaal waren geweldig. En ook daarna met nog vragen. Dus ja, dat was gewoon... Je was in de volkskleding, toch? Klopt, ja. We hadden, kijk eens! We zijn een duo, Jaima en ik. En we hadden deze kleding speciaal laten maken op Curaçao. Eigenlijk ook een beetje met het oog op dadelijk augustus. Ik ga het verkeerd uitspreken, maar Seoul. Seoul, ja, dat is goed. Oh, prima. Okay. Kijk. Dus ik krijg van mijn vrouw het om me donder als ik het verkeerd zeg. Dus ik moet het in de gaten houden. Maar we waren op Curaçao, kerst, oud en nieuw. En toen hadden we via vrienden gehoord waar we dit konden laten maken. Dus ja, en dat paste mooi bij de kleuren van de show. Ja, dus, klopt. Hartstikke leuk. Mensen die vonden dat echt gaaf. Dat wij ook gewoon in die kleding nog gingen zingen. Dus ja, en ik vond het zelf ook leuk. Dus echt, het geeft nog weer een extra tintje eraan. Nog dichterbij wat het was. En af en toe nog is. Ik zag je voor het eerst bij Tumba Historico vorig jaar. Wauw. Je als Nederlander en je durft een liedje in het papiaments te gaan zingen. Laat me denken aan Peter, die is heen gegaan. Wauw, we hebben Peter 2 in huis. Ja, ik vond het fantastisch. Wauw. En ik dacht er zelf om jou ooit uit te nodigen om in Pika Pika te komen.
Maar je rolt in alles mee. Weet je, dus, en ik had begrepen, het is niet de eerste keer dat je zoiets doet. En mijn vraag, ga je weer opnieuw, want Tumba Historico was je op de tweede plek, hè? Klopt, ja. De tweede plek. Je nagaan. Ja, en de reacties vanuit het publiek waren heel grappig. Die vonden eigenlijk dat ik had moeten winnen. Dus het was eigenlijk net als met Peter. Dat vonden de mensen op Curaçao ook, dat Peter had moeten winnen. En Ja, dat gebeurde nu weer eigenlijk. ja, En ik had hem ook opgedragen aan Peter. Ik ken toevallig Peter ook vanuit mijn werk. Peter werkte bij een grote verzekeraar. En, ja, en ik werkte bij een bedrijf dat schades deed. Dus ja, we kenden elkaar. En ik had hem ongeveer een dag of 8 voordat hij overleden is, had ik hem nog op de app gesproken. En toen ja, hadden we het over dit lied. Want ik had tegen hem gezegd, ik ga hem voor jou, ga ik hem nog een keer doen. Ja, en dat dan zo'n succes was, dat is hartstikke mooi. Het is alleen ontzettend jammer dat hij er zelf niet meer bij was. Want dat had ik nee, hem zo gegund. En, ja, ja, het is gewoon hartstikke vervelend. En natuurlijk, deze is natuurlijk een rotziekte. Maar ja, je hoopt altijd dat het lang duurt voordat iemand je dan ontvalt. Maar dat, ja, dat mocht niet zo zijn. Maar ja, het geeft zo'n kick om op het podium te staan en te zien dat ja, mensen verrast zijn. Want dat is het ook. We waren dit jaar op Curaçao en we hebben bij Cremichier gezongen. En de eerste keer dat ik daar zo, die mensen kwamen allemaal naar me toe en zeiden allemaal van, woont u hier? Ik zei, nee, ja, ik woon in Nederland. Maar hoe kan het dan dat u in Papiaments kan zingen en dan ook nog eens een keer die uitspraak gewoon perfect is? Ik zeg, nou, ja, dat moet ik je wel vertellen. Ik heb iemand die mijn trainster is en die stopt niet voordat het klopt. Dus als ik een fout maak, dan hoor ik dat er gelijk nog 4 keer na. Dus, maar dat is alleen maar goed. Want je hebt een uiteindelijk moet strenge het kloppen. docent dus. Je hebt een strenge docent. Een hele strenge. Dus wij, grappig is dat wij ze altijd ook John Pika Pika noemen. Dus Ja, die ja, sluit heel mooi bij elkaar aan. Dus, ja, en de kinderen ja, zeggen altijd dat oma horentjes krijgt. Dus, ja, klopt, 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 klopt. Dus ja, wel leuk. Wel leuk. oké, dat is leuk, ja. Dat Ja. is zeker leuk. Maar dus vanaf 2017 ben je begonnen met zingen, met de muziek bezig. Ja. Ben je naar les gegaan om meer in de richting van professioneel te zijn en dergelijke? Nou ja, we hebben natuurlijk al heel veel opgetreden en gedaan. Dus daar heb ik niet heel veel nog extra in gedaan. Het enige wat ik wel gedaan heb, ik heb een cursus Papiaments gedaan. Puur om, ja, om het goed te kunnen begrijpen en ook te weten wat je zingt. Want uiteindelijk Ja, zingen, een liedje brengen, is niet alleen maar zingen. Je moet ja, iets overbrengen. En ja, dan begrijpen de mensen ook van wat jouw gevoel is bij dat nummer. En er zijn natuurlijk nummers bij waar gewoon ontzettend veel gevoel in zit. En dan moet je het er ook in kunnen leggen. Dan moet je wel snappen wat je aan het zingen bent. Dus, dus dat heb ik wel gedaan. En daarnaast, nou, gemiddeld genomen 1 keer per week ben ik in de studio aan het oefenen. Dus, oké. dus we houden dat best wel bij. En we zitten nu op zo'n bijna 50 verschillende liedjes. En verschillende stijlen die we brengen. Dus Ja. ja, dat is best wel aardig wat. Mhm. En we zijn hard aan het trainen voor weer nieuwe liedjes. Oké, oké, oké. Ja. Dus ga je weer meedoen aan Tumba Historico of niet? Ruud heeft het wel gevraagd. Ik zit met een klein dilemma, want het is eind juli en de stukjes daarvoor met oefenen en zo, dat zit in de maand juli. En zoals het er nu naar uitziet, ben ik de maand juli voor mijn werk in het buitenland. Oei, Dus, ja, de kans is klein. dus dat is heel jammer, want eigenlijk had ik het willen gebruiken als opstap naar 2027 om Toomba in Curaçao te gaan doen. Oké. Dus Hoe ga je dat doen, dat René? is wel het plan. Dat is het plan. En, Wel het plan. Oké, het plan om volgend jaar carnaval die Tumba mee te doen. ja, Wauw.
Ja, Wauw. dus als iemand me kan helpen aan het contact naar ERA, ik zie dat ze 7 mei op de SS Rotterdam zijn, dus ik ga erheen. Want ik wil, als ik kan, ik wil wel een goede band. En nou, als je het dan over een goede band hebt, dan heb je het over ERA. En ik heb wel al een liedje geschreven. Moet wel nog met de muziek nog wat stoeien, maar de tekst is er al helemaal. En die hebben we met z'n tweeën helemaal doorgelopen, dus die klopt ook. En, dus ja, en nu moet ik hun natuurlijk ook zo enthousiast krijgen om het te doen. Dus als iemand een ingang weet, hoor ik hem graag. Ja, ik heb telefoonnummer. Ik heb hem. Serieus? Ja, Serieus? ik heb hem. Ja. Vragen en je krijgt het. Oké. Ja, dat is echt, want Dus, ik had ook al aan Joker gevraagd van Mi Parati. En die zei van ja, ik ken hem een beetje. Ze zijn niet de goedkoopste, maar ze zijn wel de beste. Ik zei nee, ik wil gewoon een hele goede band. Want ja, de ja. muziek, daar valt of staat alles mee. Oké. Dus, Nee, dus oké, dat komt helemaal goed. En ik kan me herinneren dat vorig jaar had je ook meegedaan aan de Gospel Songfestival. klopt. Heb je ook gewonnen, toch? Klopt. Ja, heb ik ook gewonnen, ja. Ja, De eerste prijs? ja. Ganador. Ganador, Nee, dus, ganador, TND, ganador. Dus ja. oké. Dus, Dus, en daarna heb jij meegedaan aan onze Christmas Songfestival. klopt. Met een Eh, nummer van Boy Today. ja, een nummer van Boy Today, ja. En hoe heet het weer? Un Pascu Mas. Un Pascu Mas. Ja, Klopt. En je had populair gewonnen, toch? klopt. Ja, dus Mas Populair had ik gewonnen, inderdaad. Ja. Ja, Ja. klopt. Volgens mij zie ik een punt van die beker achter je. Is die blauwe, toch? Nee, dit is van Toomba. Oké. Dit is van de Ganador van de Gospel. Nee, Ja. die van jullie is deze. Met Oh ja, tuurlijk. Mooi van de Kracht. Ja. De medaille. Ja. Klopt. Eh, Zo. ik heb inmiddels een aardige verzameling opgebouwd. Maar Wou ik je net gaan vragen. ja, dus, Hoeveel bekers heb je? nou ja, uiteraard die van jullie van Pascu Songfestival. Dit is van Mi Parati, werd ik tweede. Songfestival Gospel. Dit van afgelopen jaar van de Toomba. Ja. Dit is van Toomba 3 jaar terug. En deze is van Succes in Stress. Heb ik ook een keer meegedaan met een competitie. En toen werd ik ook tweede. Dus ik verzamel tweede prijzen, laat maar zeggen. Ja. Nee. Ja. Dus, Ja, maar je valt altijd in prijzen. Dat is wel een punt. heel vaak wel, ja. Ik denk van al die keren dat ik meegedaan heb, heb ik 1 keer niet een prijs gewonnen. Ja. Dan moet ik even goed nadenken. Oh, dat was met een Toomba. Alleen dat was al een heel mooi nummer van Boy Dap. Ja. Sugar. Alleen de chemie tussen mij en de band was 0. Oké. Er was geen klik. Nee, het was geen klik. En hartstikke jammer. Want het is een heel mooi nummer. Ja, Oké. Ja, het is echt een mooi nummer. En ook het idee erachter van het geluid van de sandalen over de straat. Ja, ik vond dat echt... Ja, dat vond ik echt mooi. Maar ja, helaas was daar geen klik. En afgelopen jaar met The Friends was top. Superband vanaf het eerste moment, ook met de afstemming met elkaar. En dat is ontzettend belangrijk, want uiteindelijk... Ik ben er deze keer niet. Nee. Mijn telefoon hier. Nee, met de band. Die afstemming is super belangrijk. Ook gewoon om met elkaar bepaalde seintjes te geven. Van oké, hier stopmoment. Hier moeten we langzaam. Oh, yo. Dus Boy Today, die belt van... Nee! Esta vaina. Die had het gehoord, dus die belt gelijk.
Nee, precies. Nee, nee. Eh, ja, en nu, ehm, ja, januari was je op Curaçao. Ja, dat was december, januari was ik Ja, op Curaçao. Heerlijk. Ja, ik had er eigenlijk willen blijven, maar ja, ik moest weer gaan werken helaas. Dus ja, ja, heb ik ook ja, links en rechts aan het zingen geweest. En heb ik overigens ook nog bij de Captains het nummer van Peter van der Plicht gezongen. Dus ja, dat was ook echt een leuke verrassing. ja, Iedereen klopt. volle bak meezingen allemaal. Dat is ook wel, Ja, wel mooi. Dus ja, ik vind, zal ik de reclame oppakken bij Captains, bij Parera? Ik vind het echt toptent. perfect. Ja, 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 om karaoke en zo. ja. Ja, Hele leuke eh, tent. ehm, Tapmarin ook, maar Tapmarin is klein. Ja, klopt. Ja, hij is heel klein. Daar ben ik overigens ook wel geweest. Maar niet zo heel lang. Ik denk dat ik heb daar één nummer gezongen. En toen was het ineens zo ontzettend druk dat je stond allemaal zo. Dat Ja, vonden we niet leuk. Ik bedoel, maar overigens, ik zong daar een nummer van Romeo Heijen, Pordenami. En aha. er kwamen meerdere mensen naar me toe en die zeiden van, je hebt helemaal niet gekeken op de tv, je zong het uit je hoofd. Ik zei, dat klopt. Helemaal gewoon uit mijn hoofd. Ik bedoel, dat vind ik. Ik had van de week een van de toetsenisten van Mi Parati aan de lijn. We hebben Mhm. met elkaar te kletsen. En die zei ook tegen mij, hij zegt, René, het belangrijkste in een show of als je optreedt of wat dan ook, is dat je je teksten gewoon kent. Je weet waar de momenten zitten. En dat je niet ergens op hoeft te kijken, want dan ben je afgeleid. En je moet met je publiek Precies. bezig zijn. En dat is dus 100% waar wat hij zegt. Dat is daar, en uiteindelijk breng je daar het verhaal mee over. En dat is ja, wel heel veel studeren soms. Want het blijft voor mij natuurlijk, nou ja, het is niet mijn moedertaal. Nee, nee. Je moest Maar, dat wel eens aan mij vragen van meneer, bent u Aruba? Ik zei nee, ben ik echt niet. Dat, oké. Ja, ja, want ja, je bent licht van kleur. Hun denken van je komt van Aruba. Want die vraag stellen ze mij ook. Kom je van Aruba, Rita? Nee, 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 nee. Ik kom van Curaçao. Moet je die montaña. oké. Dus moet je Pariba. Dus zodoende. Ja, Dus, maar René, als een Nederlander en je zingt zoveel Antilliaanse liedjes in Papiamento. Welke liedje is jouw lieveling tot heden? Niet het moment, maar van al die jaren. ehm, eigenlijk, als ik, nou, maar dan het heeft even met de stijl te maken. Een van de mooiste nummers vind ik een nummer van Seth Wright. En dat heet, het is geen lang nummer, waar ze vaak wel lange nummers maken. Dit is een vrij kort nummer. Judy Costaumita. Echt een heel mooi nummer. Ook gewoon wat hij zingt over het land en over de mensen. En over dat je, ook als je ergens anders woont, nog steeds, ja, laten we zeggen, je moet denken aan je eigen thuisland. En Lenga. Kun je een stukje zingen? Is dat Ja. veel gevraagd? Wat zei je? Het is veel gevraagd. Nee. Ik moet even heel snel, want ik moet even schakelen. Schakelen. Ehm, We hebben even de tijd. even de tijd, ja. Wat ik doe, ik kijk even snel op mijn toekie. Als ik de eerste regel weet, dan weet ik het alweer. Dat is mijn ding. Oh ja. De la man di Caribe, chung isla chiqui, cu pueblo cusulenga. Ja, en zo gaat dat helemaal verder. En ik vind dat echt gewoon een super mooi nummer. En ook gewoon ja, in hoe de tonen lopen, laat maar zeggen. Oké. Ja, dat is Ja. echt gewoon een Ja, ballad. het is vanuit het hart gezongen, hè? Ja. Hij heeft sowieso heel veel mooie liedjes gemaakt hoor. Cupido is ook heel mooi en Mino Mas. Tja, Maar ehm, die blijft komen. Die gaat er nooit meer in generatie en generatie. Die ja, blijft. ja, dat Ja, klopt. en dat Boutjefil ook.
Ja, dat is, ik vind dat ook, dat zijn echt van die nummers die zitten gewoon helemaal in het sortiment van DNA van Ja, de Antillianen. En ja, dan merk je ook als je het zingt. En hetzelfde is overigens ook van Romeo Airport, de naam, je kent ook bijna iedereen. En ja, wij zongen op onze show Doegedoe Sing Soes van Rudy Platen. Nou, er ging ook de hele zaal ondersteboven. Dat ja. zijn van die liedjes die zitten in het sortiment van DNA-geheugen van iedereen. En die gaan er niet meer uit. Ja, en daar heb je ook gelijk de aansluiting. Dat is hartstikke leuk. Todia, Tomé Dia van Attardi, Win Coffee of Corsosa. Erwin Coffee. Ja, Ja, Atwardi uiteraard ook. Die zat ook in het rijtje. ja, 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 Dus, ja, ja. dus Nee, ik, ja, er zijn een heleboel mooie nummers, maar er zijn altijd een paar die geven wat extra's. En daar is deze dan van. En ja, en als je dan kijkt naar een andere stijl, als je meer naar comeback-stijl kijkt, dan vind ik, daar hebben ze van Mi Parati hebben ze een nummer gemaakt. Dat heet Dankie. Ah, dat vind ik ook, dat is zo, er zit een mooie in elkaar. pianopatroon in en het loopt mooi in elkaar over. Het is niet makkelijk om te zingen. Er zitten heel veel verschillende levels in van toonhoogte. Maar het is echt een nummer, als je dat, als ik het in de auto op heb staan, dan kan ik het altijd niet laten, dan moet ik meezingen. Maar René, met al die jaren, hè, nu kom ik met een moeilijke vraag. Ja. Met al die jaren die je zingt, je gaat er overal. Wanneer ga je naar de tv? Ja. RTL 4. Morgen, nou, kijk, dat is wel meer mensen die dat wel eens aan me gevraagd hebben. Van, goh, moet je niet eens met The Voice meedoen of zo. Daarom. Dus, en in de voorgaande jaren was het natuurlijk, ja, pakten ze vooral jonge mensen. En als het al de Voice Senior was, dan moest je 60 plus zijn. Nou, dat was ik niet. Nu wel, dus nu zou ik het kunnen doen. Ja, kijk die Antilliaan, die Humphrey Basilio. Ja, Ja. hij is 80. Ja, 79 of zo, hè? Ja, Ja, ja. ja. Dus Ja. hij is Geweldig. fit. Nee, maar Eh, eh, geweldig. Die man, die hele show zit in hem. Dat is echt gewoon, die leeft muziek en dans en dat zie je aan alles. Van de eerste Ja. minuut dat hij begint te zingen. En, Ja. en dan zingt hij ook nog goed. Dus uiteindelijk blijkt, dat maakt niet uit de leeftijd, je kan gewoon meedoen. Dus, Ja, ze zeggen altijd, hè, leeftijd is alleen maar een cijfer. Het is hoe je van binnen voelt. ja, dat klopt. Nee, dat is ook. En dat is ook hoe je er zelf mee omgaat. Als je ergens achterop de hoek in een bank gaat zitten en je zegt ik ben oud, dan ben je het ook. En Ja. als je gewoon de handschoen oppakt en je gaat dingen doen en je doet dingen die misschien, nou ja, voor jou nog net even te moeilijk zijn, maar je doet het toch, dan kan je ook die grens weer verleggen. En dan word je uiteindelijk ook wel weer sterker van. En dat is ook gewoon leuk om te doen. Ja. Uiteindelijk, het geeft ook een prikkel. En nou, ik ben wel iemand, ik heb dat ook wel nodig. Dat weet ik ook van mezelf. Met werk ook. Ik moet altijd even de latten een beetje verder leggen. Om mezelf scherp te houden. Als ik een dag heb dat er weinig te doen is, dan kak ik in. En dan ga ik lopen zoeken. Want, Ja. dat wil Je ik kan niet niet. stilzitten. Je zou zeggen, René heeft ADHD. Zoiets. Als Je ik moet... nu op school had gezeten, hadden ze gezegd dat ik ADHD had. Hè? Dat is Ja, tegenwoordig gewoon precies. modern. In onze tijd zeiden ze gewoon dat je druk was. Nou, Ja, dat was ik precies. ook, dus dat klopt. Ik was met van Ja. alles tegelijk bezig. Maar dat geeft Ja, niet. precies. Je bent bezig. Ja, dat is er niks mis mee. Nee, Tuurlijk zeker niet. niet. Daar kan Nee. je oud mee worden. Ja, ja. Hoop Dan ik. hou je houdt jezelf scherp en je geheugen blijven op peil. Ja, nou ja, dat klopt Dat is ook. wel En, zo. nou ja, maar dat is ook uiteindelijk ook met dit soort dingen. Als je daarmee bezig bent. Ik hoor een liedje. Een paar weken terug hoorde ik een liedje van Nayo. Heet die Rosario, zeg ik het goed? Nayo Rosario. Van Double R. Double R, hoe je het uitspreekt. Maar Dubleren. ja, Double R, ja. En dat was het liedje Oreo Paboso. En ik hoorde dat muziekje. Ik vind het gewoon heerlijk muziekje. Het is een muziek waar je kan niet stil blijven staan.
Dus ik had hem van internet afgeplukt. En dan zeg ik tegen mijn vrouw, kom, we gaan zitten, we gaan hem uitschrijven. En dan schrijf ik hem uit en dan leest zij nog eens een keer na. Dan kijken we, oké, laten we nog even iemand anders horen. Van, klopt dit wat wij nu opgeschreven? Klopt dat met wat er gezongen wordt? Ja. En dan ga ik ermee aan de gang. En dan, het grappige is dat ze zei heeft tegen mij van, ja, hij gaat wel heel snel, daar moet je wel even aan wennen. Er zitten een paar overgangen in. Hij zal wel moeilijk worden. En nou, hij is bijna rond. Dus, en we zijn net 2,5 weken onderweg. Dus, en ik vind dat ook gewoon een uitdaging. Want dan, als ze tegen me zeggen dat het niet kan, dan moet het toch kunnen. Dus, ja, dat is een beetje mijn valkuil altijd. Ja, Dan wil ik ja. het ook. Dus, en dat is leuk. En overigens, om even terug te komen op Songfestival Gospel. Ja. Toen hadden ze aan mij gevraagd van, joh, we hebben begin van het jaar hebben we een show. Wil je dan meezingen? Maar ja, het was precies toen ik op Curaçao was. Oké. Jammer. Een paar weken terug zijn we bij de goede vriendin van mijn vrouw zijn we bij de tweede show daarvan geweest. In Rotterdam-Zuid. En toen kwam Junior Anzola naar mij toe. En die zei, joh, mijn volgende show wil ik dat je mee komt zingen. Dus nou, dat vind ik echt wel tof. Dus nou ja, heb je ook wat liedjes van hem erbij gepakt. Ga je kijken van, oké, wat zijn dan leuke nummers? En grappig is dat ik best wel veel, hij doet het, maar bijvoorbeeld ook Tony Sherman en Leslie Vos, Nederlandse liedjes die ze omgebouwd hebben naar Papiaments. En daar zitten echt juweeltjes tussen. Echt hartstikke leuk. En dat vind ik echt mooi. En dat is van hem ook, heeft een nummer op de muziek van André Hazes. Ja, dat raakt je gelijk. Ja, ja. Die nummers die zitten gelijk in je ziel, laat maar zeggen. Nee, precies. Maar René, binnenkort, wat ben je ermee bezig? Vertel. Binnenkort. Nou, aanstaande zaterdag doe ik mee met een songfestival bij Labo. Om te kunnen dansen, laat maar zeggen. Daarna treedt daar ook nog, weet je, GB Jansen, zeg ik dat goed? Die treedt daarna op met de band. Dus daarachteraan zullen we ook zeker nog wel gaan dansen. Dus, maar dan doe ik in ieder geval mee. Dat is hartstikke leuk, hier in de kerk. En ja, daar ga ik een nummer van Mi Parati zingen. Ja. Dus, dat hebben we 2 weken geleden op internet gegooid. En dat was in 4 dagen tijd, was het bijna 120.000 keer al bekeken. Ja. Het was geloof ik iets over de 80 keer gedeeld. En een heleboel reacties. Hartstikke leuk. Dus, Ja. Dus dat heeft ook wel wat promo gedaan. Impact gedaan. Ja, dus die ga ik doen. En dan 10 mei, dan is het moederdag. Dan zou ik eigenlijk naar mijn moeder moeten. Maar ja, dat doe ik in de ochtend dan. Ga ik even bij de langs. Maar ze weet zelf ook hoe ik van zingen hou. En dan treed ik op in Den Haag. Op een speciaal moederdagliedje. Een moederdagliedje zingen. Een moederliedje. Absoluut. Er zit 1 nummer tussen wat absoluut op moeders slaat. Dat is een origineel nummer van Leslie Vos. En dat heet ook Mama. Dus die zit absoluut in het rijtje inderdaad. Dus dat wordt een rijtje, een stuk of 7, 8. Wat we gaan doen. Maar die zit er absoluut tussen. Want uiteraard kan niet voorbij gaan met moederdag dat je geen liedje over een moeder zingt. Nee, precies. Maar misschien neem je je moeder mee die dag. Ja, nou ja, ik heb ook nog zelf ook nog 2 broers, dus die zullen ook nog wel bij de langskomen. Dus, en dan lossen we elkaar mooi af. Dus, maar mijn moeder is zelf ook nog ik lijk erg op haar. Ondanks dat iedereen zegt dat ik qua uiterlijk op mijn vader lijk, maar ik ben echt een moeder wat doen gewijd. Mijn moeder is 85 en die is geen dag thuis. Die doet nog alles. Die zit nog in een koor, die zingt nog. En dan is ze naar de schoolclub. Dus ja.
Je heeft het van haar, in principe. Ja, maar ja, mijn vader was een huismus. Oh jee. Maar mijn moeder die is net, en nog steeds, die rijdt nog auto, woont nog op de eigen, doet alles nog. Dus die is mijn voorbeeld. Zo wil ik Oké. ook 85 worden en ouder. Ai, Dus, goed zo, goed zo. ja, Mooie instelling, mooie instelling. Ja, ja. zeker. Zeker. En doe je ook mee aan de CO? Ja, ik doe ook mee aan CU, inderdaad. We zouden eigenlijk 3 mei beginnen met de eerste trainingen. 3 en 10 mei. Nou, dat zijn precies 2 dagen dat ik natuurlijk net niet kan. Daar heb ik dingen staan. 3 mei heb ik wat staan waar ik ga zingen. En op een familiefeest. En dan 10 mei natuurlijk die mama. Dus ja, Die mama, dus ja. die moet even overslaan. Maar er zijn nog zat gelegenheden om het nummer goed in te studeren. Ja. Dus ja, dat hartstikke leuk. Heel ander soort stijl muziek. Ja. Ik heb een zwager die speelt tamboe in een tamboegroep. En die zei al van, nee, als je dit kan, wow, dan ga ik echt buigen voor je. Ik zei, nou, ik ga heel erg mijn best doen. Hij zei, jou is echt anders. Ik zei, ja, dat heb ik ook gehoord. Ik zei, maar we gooien niet zomaar de handdoek. Maar René, waarom doe je niet, doe je niet mee aan Canta do Mayo? Ja, die heb ik voorbij zien komen, maar dat zit een beetje in diezelfde periode. Dus ja, dat is Ja. een beetje onhandig. Ja. En die zag ik wat later voorbij komen. Die jongen die dat organiseert. Ik ga zijn naam verkeerd zeggen hoor. Gillian, denk ik. Als ik het goed zeg, Gillian. Gillian, ja. Ja, volgens mij heet die Gillian. Die had mij ook gestuurd. Maar ja, toen had ik al tegen andere dames gezegd dat ik daar mee zou. En ik vind ja, mannen, woord en woord. Ik hou er niet van dan zeggen we nou nee, dan doe ik met die anderen mee. Nee, dat vind ik zag er ook even bij komen in Eindhoven. Nou, maar ja, dan moet ik helemaal naar Eindhoven toe. Dan ben ik net Eindhovenaar. Dus Oké. Maar René, ga je weer meedoen aan de Christmas Song Festival? als jullie hem weer organiseren, dan ga ik zeker meedoen. Ja, het is de eerste editie, maar die tweede Die komt komt er. er. Ja. Ja. Dus je hebt even de tijd om in die grabbelton weer een liedje uit te kiezen. Ja, nou, ik had eigenlijk een ander nummer gekozen. Dus als ik nu als eerste ben, kan ik die alsnog doen. Ja, nee, dat zijn de plannen. Er komt een tweede editie Christmas Song Festival. Oké. We zijn alleen aan het kijken voor een andere ruimte. Ja, we zijn nog niet uit, maar de plannen zijn wel met de tweede editie mee te komen. Ja. Ja, zalen op dit moment is echt een dingetje. Een ramp, een probleem. Ja, dus En het is peperduur. ook dat. De prijzen zijn omhoog geschoten. Maar ook heel veel gedoe met dan wel open, dan niet open. En die wil wel eraan meewerken en die niet. En ik hoorde vandaag weer een verhaal van iemand die had de zaal had alles geregeld en gedaan. En nu komt de dag dichterbij en dan ging die ineens de prijs nog een keer een beetje verhogen. Ja, dat vind ik daar vind ik wel van. Je maakt afspraken met elkaar en kom je afspraak na. Weet je, Nee, dus, ja. Maar ja, ze hebben een beetje de macht nu, omdat er best wel veel aanbod is. Ja. En aan de andere kant, links en rechts nog wel eens wat gebeurt, waardoor het dan dicht is. Ja, dan moet je gaan schuiven. En dan weet je ook wat er met de prijs gebeurt. Die schiet omhoog. En natuurlijk aan de ene kant begrijpelijk, maar aan de andere kant, ja, weet je moet wel een beetje met elkaar, om dan een Nederlandse uitdrukking te gebruiken, de kerk in het midden houden. Dus ik vind je moet daar wel eerlijk in zijn. Wij hadden voor de show een zaal in Ommoord. En die 7 dagen van tevoren
blies hij ineens af. Met een hele wazige reden. Ik geloof het ook nog steeds niet. Maar dat betekende dat we moesten uitwijken. En er was nog maar één optie. Ja. En die man wist dat ook. Dus die prijs gaat ook omhoog. Betaalde gewoon bijna 3/4 meer. Oei. Ja, dus dat is echt wel een dingetje. En Dat is het. voor de rest, ik moet niet klagen hoor, want die man heeft alles eromheen voor ons goed geregeld. En de goede muzikanten en mensen die de geluid deden en alles eromheen, en beveiliging. Dus natuurlijk alle waarde naar zijn geld, zeg ik dan maar. Maar ja, je maakt een rekensom op basis van aantal mensen wat je verwacht, een stukje baromzet en dingen. En ja, dan ineens laat iemand afweten. En de laatste moment krijg je te horen dat je hebt meer beveiligers nodig en dit en dat en bladibla. En beveiligers zijn ook niet goedkoop. Nee, zeker niet. Dus, en wat het rare daaraan is ook, is dat ze laten we zeggen dat per dag ineens verandert. Echt, het kan de ene dag €50 zijn en de andere dag is het ineens €75 per uur. Weet je, ik werk al heel lang en wij doen heel veel ook met uren. Maar onze uurprijzen die gaan 1 keer per jaar omhoog. Maar dan ook gewoon met procentjes. En niet zo lagen er ineens op. En natuurlijk snap ik dat iedereen zijn centjes wil verdienen. Maar vooral moeten we elkaar wel dingen ook blijven gunnen. Nee, precies. Precies. En ik zeg altijd, veel kleintjes maken grote. En als je komt met dure prijzen, kijk, soms zeggen, ik snap het ook. Vendors zeggen van, joh, je kan nu geen kraampjes huren of tafel huren, want die prijzen zijn peperduur. Maar die zalen zijn ook duur geworden. Ja, natuurlijk. Ja, en het rekensommetje, je moet het met elkaar proberen op te hoesten. Dus op een gegeven moment vraag je aan zo iemand, ik zag hem net in een filmpje van je, Juni, met al zijn lekkere hapjes. Hartstikke aardige kerel en een hele lekkere dingen heeft hij altijd. Ja, die wil ook wat verdienen. Dus als je tegen hem gaat vertellen van dat hij €200 voor een tafel neer moet zetten voor een avond. Ja, hoeveel van die hapjes moet hij dan verkopen om dat eruit te halen? En 1 en 1 is 2. Een stukje taart wat eerst €2,50 kost, dat kost nu €3,50. Ja, precies. En dat is ook logisch. Is helemaal niet gek. Het is jouw tijd, de benzine, want soms moet je ver 1,5 uur rijden. Dus ja, mensen moeten ook dat kunnen begrijpen. Ja. Weet je, dus ja. Het is wel ook wel een dingetje natuurlijk, want uiteindelijk, je kan je geld maar 1 keer uitgeven. En mensen willen wel graag uitgaan, leuke dingen. En wat gebeurt er dan? Op het moment dat ze dan kopen ze een kaartje en ze gaan ergens naartoe. Ja, en ze gaan heel minimaliserend, gaan ze een drankje halen en een klein hapje. Ja, uiteindelijk, als jij enigszins meegerekend hebt om uit je baromzet en je dingen te halen, het wordt niet verkocht. Ook zo iemand die een tafel bij jou huurt, die gaat dat ook niet leuk vinden, want die zegt ook de volgende keer, dan moet ik weer zoveel betalen, maar ik verkoop niks. Nee. Ja, dat snap ik ook. En inschatten van hoeveel mensen komen, dat is ook best wel lastig. Ja. En, het is op zich jammer, we zijn elkaar een beetje, laten we zeggen, in de prijzen omhoog aan het jagen. En eigenlijk zou je met elkaar eigenlijk ook misschien wel druk terug moeten leggen bij die zaalverhuurders. Van joh, als wij allemaal niet meer komen bij jou, hoe ga je het dan doen? Ja, maar weet je, het is omdat veel van die tentjes raken hun vergunning kwijt. Ja. En de andere die nog hun vergunning heeft, oh ja, ik ben de enige, dus prijzen gaan omhoog. Ja, dat is natuurlijk de wet van de marketing. De vraag hoog is en de aanbod laag, dan gaat de prijs mee omhoog. En dat zie je gebeuren. En soms ook wel een beetje exorbitant. Dan vraag je prijzen op en dan val je bijna achterover. Ja. En zeker als je dan ziet wat je er zelf allemaal nog aan moet doen. Want
ja, ik krijg een lege zaal. Je mag dan de stoelen en de tafels gebruiken, want de rest is het heel veel plezier. Ja, Dan heb je nog een hele kluif aan versieren, alles neerzetten. En dan ben je ook met een hele groep bezig. Dat doe je ook niet in je eentje. ja, Dus ook die mensen, die wil je ook nou ja, daarin danken. Dus zorg je voor een hapje eten en een drankje en een kleinigheidje. ja, precies. En weet je, dan ontmoet je mensen. Soms kom je mensen tegen die je had al jaren niet gezien. Ik kwam mensen tegen van, joh, ben je met vakantie? Of nee, ik woon hier sinds zoveel jaren, dit en dat. Hè? Hoe dan? Ja, ik woon in Drachten. Wat? Dus het is wel leuk om zo iemand te ontmoeten, weet je. En je bent met die persoon naar school geweest en dit en dat en bladibla. Dat en dan meteen logisch, telefoonnummer, Facebook, weet je. Dus ja, dat wil je niet meer kwijt. Dat vind ik leuk. Is ook Oh, hartstikke leuk. Ja. Kijk, voor mij is het natuurlijk. Ik kom wel heel veel mensen tegen die ik ken, maar dat is mensen van hier allemaal. En die je door de jaren heen op diverse festivalletjes gezien heb. Maar mijn vrouw had het natuurlijk ook. Die had de laatste keer ook, kwam weer iemand naar haar toe. En van, joh, weet je nog dat ik naast jullie woonde op Buena Vista? ja, Echt diep in haar geheugen graven en dingen. Oh ja, dan zijn jullie die. En nou ja, dan komt vanzelf, oké, die nog is die. En, ja, dan komt de hele sfeer voorbij. Ja, en dat is natuurlijk hartstikke leuk. Want het roept ja, herinneringen op. precies. Wat Ja, ja, natuurlijk hartstikke leuk is. En ja, hoe ouder je wordt, hoop je ook heel veel meer herinneringen te hebben. Maar ja, je moet ze wel zelf maken, zeggen ze altijd. Maar het ja. is wel hartstikke leuk. En ik moet zeggen, ik kan daar dan ook van genieten. Ik vind dat ook Oké. leuk. En grappig is dat je dan vaak die mensen later weer eens een keer tegenkomt. En dan Ja, hebben ze mijn kop onthouden. Want ja, die ene blanke die er rondloopt, dat valt dan nog wel op. Dat, er, zijn er zijn nog niet zo heel veel blanke mensen die meedoen bij dit soort dingen. En als ze al in de zaal zitten, dan is het er ook 1 of 2. ja. Niet heel Ja. veel. Ik ben ook erbij. Ja. Ja, maar René, die evenementen in Ridderkerk, wanneer is het? Die Bailable? Dat is aanstaande zaterdag. Dus Morgen dus? Of dus volgende morgen. week? Nee, morgen. Dus Morgen? 2 mei. Vanaf 5 uur start de show. En En dan dat is in Ridderkerk. ja, in Ridderkerk bij Ja, Get Rhythm. Aan de Nikkelstraat. Dat is ja, die hebben 2 zalen. Niet mega groot. Maar wel heel netjes. En er zijn ook hoeveel mensen oefenruimtes. kan erin? In de grote zaal, daar kun je wel met een mannetje of 250 in. En in die wat kleinere zaal, ik denk dat je daar 170, 180, dan heb je het wel een beetje gehad. Ja, Maar ja, dat ligt ook aan van wat je organiseert. En ja, die precies. achterste zaal, die kleinere zaal, die wordt heel veel voor bruiloften Kinderfeest. gebruikt. Ja, En kinderfeesten en allemaal dat soort dingen. En ziet er wel heel mooi uit, moet ik zeggen. Het is echt een hele mooie zaal. ja. Voor is wat ouder, laten we zeggen. Maar wel praktisch, met een mooi podium en een goede studio erachter om het geluid goed te regelen. Dus gewoon een mooie grote bar. Dus op zich mooie ruimte. Oké. Ja, ook die mensen zelf, die houden alles ook goed bij. Dus ja, wat dat betreft, dat is ook wel lekker. Daar heb je Ja. dan geen omkijken naar. Loopt continu iemand rond die alles schoonmaken is. Het schoonmaken bij je houdt. Als er wat omvalt, gelijk opruimen. Dus, en dan bewaking bij de deur. Dus ja, heel goed geregeld. Maar ja, enfin, daar betaal je ook naar. Ja, oké. En die andere is Moederdag. Die Ja, hebben wij. Die van Ridderkerk, René. Straks kan je in het programma de comments, die flyer erin gooien. Dan ah, zien mensen het. ja. Ja? Oké. Dat is helemaal Dan, goed. ja. Ja, dan hebben we 10 mei, Moederdag, die mama. Ja, dat is die en die mama. Daar hebben we verschillende mensen die komen optreden.
Ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Uh, zelf erbij, Bachi Bachi is erbij. En, ja, in Den Haag, op de Maanweg. Ik ken de zaal niet, dus ik ben er nog nooit Oh, geweest. het Dus is niet de operazaal. nee, het is op de Maanweg. Dat is, industrietrein ligt langs de A12, waar ze altijd van, wat is het, die milieuactivisten op de weg gaan liggen. Dat stukje daar net naast, daar is het. Dus ik hoop dat Oké. ze er dan niet liggen, want dan kan ik er niet af. Dan moet ik helemaal binnendoor. Maar voor mij ook een hele nieuwe locatie. Ik ken het niet. Ja, die ken ik helemaal niet, joh. Ik, Ja, ik ken Den Haag best goed. En operazalen, nou ja, dat is wel een bekend iets. Daar ben ik ook meerdere keren geweest, ook voor andere dingen. Je ja, hebt op Zichtenburg heb je ook nog een hele mooie zaal. klopt. Daar zitten wel vaak Turkse feesten en zo. Maar dat is wel een hele mooie zaal. Dus, en je hebt natuurlijk, hoe heet dat? Bij de, nou, dat is eigenlijk Rijswijk, bij de Ja, broodfabriek en zo. klopt. Maar dat is heel groot. Dat Ja, moet je wel heel veel mensen hebben. ja, precies. En dan heb je die Seoul. Ja, Dat is 2 augustus. ja, 2 augustus is het CU. En dat is in Rotterdam, de Bankwerkerstraat, dus vlakbij de Kuip. Klopt. Voor mensen die ongeveer zoeken waar het is, maar dat is Ja. schuin tegenover de Kuip. Dus ja, natuurlijk voor mij ook echt helemaal nieuw. Nieuw, ja, want normaal gesproken was hij bij Afrikaanderplein, maar dit jaar niet. Nee, ja, ik weet ook niet waarom dat is. Dus ja, misschien dat Charmaine daar wat over kan vertellen. Charmine en Margaret Margaret, ja, pardon. komen vertellen en dergelijke, ja. Ja, ik heb geen idee waarom dat is, maar ja, die Bankwerkstraat is ook een locatie waar best wel vaak wat georganiseerd wordt. En, Ja, die is ook vrij groot. ja, een tante van Sharitza, die doet daar ook altijd voor de promo, voor de carnaval. Die doen met de optocht mee en dan doen ze daar een feest om wat centjes bij elkaar te verdienen. Oké. Ja, nice. Dat is 27 juni, dus ik had al tegen haar gezegd, laat mij nou gewoon bij jou komen zingen. Ja, maar die Tumba voor zomercarnaval, doe je niet aan mee? Nou ja, op dit moment, kijk, ik vind, nou ben ik altijd best wel voor mezelf ook een beetje strak in. Als ik tegen Roet zeg van ik ga meedoen en dadelijk moet ik gaan zeggen ik kan niet, omdat ik weg ben, ja, dat vind ik lullig. Dus als het goed is binnen nu en 2 à 3 weken weet ik of ik echt weg ben. Dan, ja, en dan, als dat niet zo is, ja, dan ga ik alsnog haar bellen. En dan moeten ze me later inschuiven. Want het liefst zou ik ook gewoon meedoen. Alleen ja, ik vind, ja, je moet er wel zijn. Ja, precies. En het kan ook niet zo zijn dat ik, nou ja, laten we zeggen, alle Het is een verantwoording. Ja, het is ja, waar. alle oefensessies er niet ben en dan op het laatste aankom kakken en mee gaan doen. Dat vind ik ook niet, dat klopt niet. Nee. Ook niet naar de anderen, maar ook niet naar de band. En naar Roet, die er ook heel veel tijd en energie in steekt. Dus ik vind dat moet je gewoon met elkaar op een goede manier mee omgaan. En, dus, maar ja, ik heb ook met mijn werk te maken. Die moet ook gebeuren, ja. Ja, de schoorsteen moet blijven roken hier. Met het zingen kan ik het nog niet verdienen. Dus ik ben nog geen Lee Towers. Dus, of André Hazes. Maar, Nee, precies. Nee, René, heb je wat tegen onze kijkers te vertellen? Het is wel mooi weer, maar iedereen is buiten. Ja. Het weer is heerlijk. Maar ze kunnen misschien terugkijken. Ja, ze kunnen wel terugkijken. Het blijft voor 4 weken. Ja. Oké. Nou ja, kom kijken, kom meegenieten. En andersom, als je een keer denkt van, nou, ik zou het leuk vinden als die rare Hollander bij mij een avond komt zingen, geef een gil. Dan dat doe ik met alle liefde. Vind ik hartstikke leuk om te doen. Ze kunnen jou inhuren om een show te geven. Ja. Ja, logisch. Waarom niet? Ja, eventueel regel ik zelfs de DJ eromheen ook nog bij. En dan komen we natuurlijk met z'n tweeën. Hè? Dan komt ook Jema mee.
Zingen ook een heleboel duetten van bijvoorbeeld Tony Sherman en Daddy Brock, maar ook van Leslie Vos en Ritza en zo nog een heel bekkie. Dus, en dat is hartstikke leuk ook. Ja. En daarmee maak je, laten we zeggen, een heel pakket en palet. En er zitten dansnummers bij. Dus ja, geef een gil. Dan staan we praten. En andersom, als je het een keer wil meemaken, zeg van nou, ik wil wel eens een keer horen of hij nou echt goed kan zingen. Komt 10 mei naar Den Haag. Er zijn nog kaarten beschikbaar, begreep ik. Dus hartstikke leuk. Kom En kijken. Neem je vrouw mee als man zijnde. Zoek je op een Facebook René Noord. Ja. Dus met een T. Met een T, absoluut. Ja, ja. En ook zonder van, wat ook heel veel mensen doen. Die zeggen René van Noord. Nee, het is echt René Noord. En het is echt met een T en het is niet verkeerd geschreven. Het is net als de bekende boekenschrijfster. Dat zie je en heel anders, DM Pika Pika voor telefoonnummer van René Noord. Ja. En je krijgt het. Klaar. Zeker weten, geen probleem. En andersom zeg ik nog steeds van Era. Oké, ja, je hoort het wel van me. Ja. Zeker weten. René, ik wens je alle succes. Voordat ik vergeet, de groeten en een dikke brasa aan je vrouwtje. Doe ik. Trouwens, hele lieve vrouw. Dus je kan niks anders zeggen, hè? Je kan me wel zeggen. Nee hoor, nee. Dat is echt... Nee, het is een geintje. Ja. Nee, maar ja. Dus, Shonan, asine nos de Bamira, René, riba social media, de laatste tempo nang, ko basta frequencia, esunang, moedersnang, 10 mei, na Dia di Mama. René gaat ook voor alle moeders zingen. En René gaat straks die flyer allemaal in de comments zetten. Morgen zaterdag is er Dansie. Dus René gaat er ook dansen. Ik ben benieuwd. Ik ben benieuwd. Dus ja, Shona. En sowieso gaat hij meedoen ook met CO. Dus René is bezig overal. Lijkt erger dan peper of zout. René is Wat ook... peper en zout haar. Ja, precies, weet je. Dus waarom niet? Dus René, ik wens je alle succes. En geniet ervan, want het leven is kort. Super. Dus laat niet voor morgen wat je vandaag kan doen. En leef, zoals André Hazes zegt. Leef! Ja, zeker. En laat het niet voor niemandal. Nee, maar je dank mes. En Een douche weekend. Wat aan mee. Oké. Shonang sakita wata awe minosati un speciale ku René Noord. Anto René te bepone tour e flyer aan Caminda ete bij te tiromista was eigenlijk René tin hopi talent ete talentoso anto ete gusta nos muziek, nos cultura, logisch, zo. Het is een senora Hugo Show. Dus ella werkelijk ella inburgeren, wanneer naar de visa. Dus checken. Anto isunan ku tabatatei aimpasa ku Christmas Song Festival Amira su talento con ella canto cantiga di Boy Today di Pasco. Dus check it out. Bom, passa douche noche, feliz weekend. Anto mita mira bosnan, ciao domingo hoor, na Caribbean Village Rijswijk. Mita bij thee, botam bij thee.